achter ons ligt de Hollandse Schouwburg. Daar moesten mensen naartoe om zich aan te melden. Ze moesten zich melden of ze werden daar naartoe gebracht. Kunt u beschrijven hoe dat eruit zag? Ja, ik ben natuurlijk in die tijd niet in de Hollandse Schouwburg geweest. Was voor mij streng verboden. Ik weet alleen dat uit de beschrijvingen dat het buitengewoon moeilijk was. Weinig slaapgelegenheid, weinig ontspanning, weinig wasgelegenheid, slecht voedsel enzovoort enzovoort. Dat betekent dus dat de stemming over het algemeen geladen, gespannen was. Ook vaak met onderlinge ruzies en met jaloezieën enzovoort enzovoort. Maar hoe zag dat er buiten uit? Want dat kon u wel zien. Dat kon ik wel zien. Eigenlijk niet zoveel bijzonders als anders. Alleen de banden tussen de Schouwburg en de crèche werden zeer onderhouden door de Duitse SS, de Duitse politie. Die zag je hier natuurlijk de hele dag en 's nachts rondlopen om overal toezicht op te houden. En dat gaf natuurlijk aan ons een beetje angstig gevoel, hè? Dat je doorlopend onder toezicht van de Duitse politie stond. Want het was ook zo, omdat ik de hele oorlog hier heb meegemaakt, dat ze mij kenden. Ik had 150 leerlingen hier. Dus geregeld, als die leerlingen erin en eruit gingen, ik was erbij. En ik moest ook zorgen dat er een beetje orde onder de leerlingen was. Want de leerlingen waren over het algemeen buitengewoon geschokt door wat er hier gebeurde. En die waren erbij die buitengewoon geschokt. Die namen dat niet. Die wilden erop afgaan. Ja, alsjeblieft. Het enige wat je bereikt is dat je zelf afgeknald wordt. Maar je kan tegen die SS'ers kun je toch niets doen. Maar hoe zei u dat tegen uw leerlingen, als ze hier stonden te kijken? Nou, kijk. Ik moest natuurlijk goed met de Duitse SS een goede relatie onderhouden. Vooral later met het oog op de Joden, Joodse kinderen. Dus als de leerlingen hier waren, met wie ik een voortreffelijke relatie had hierdoor, en ze waren al te nieuwsgierig, dan brulde ik ze toe dat ze naar binnen moesten. En dat vonden die Duitsers prachtig, hè. Een directeur die de wind eronder had. Maar als ze met de leerlingen binnen was, lacht voor ons mogelijk. Maar de leerlingen begrepen dat? Ja, natuurlijk. Kijk, er is nog nooit ergens ooit zo'n band geweest als tussen de directeur en de leerlingen, als hier in deze school in oorlogstijd. Want ik wist natuurlijk dat de jongens ieder ogenblik bedreigd werden met wegvoeren. Okay. Ik heb het door onderhandelen met de plaatselijke Duitse overheid voor elkaar gekregen dat ze vrijgesteld werden van uitzending naar Duitsland tot en met hun eindexamen. En toen heb ik gezegd, op de dag dat ze examen hebben gedaan, krijg je van mij een lijstje met namen en adressen van de geslaagden en dan kun je ze ophalen. Heb ik natuurlijk gelogen, want ik heb het nooit één keer gedaan. Maar dat trapte ze in. Dus vandaar dat eigenlijk in die oorlogstijd niemand van de jongens is opgepakt om naar Duitsland gezonden te worden. En na de oorlog smeerden ze hem. Ja. En de kinderen die naar de crèche of naar de Hollandse Schouwburg gingen, die gingen uiteindelijk naar de crèche toe. Waar vond die scheiding plaats tussen volwassenen en kinderen? Was dat op na de registratie in het gebouw? Kijk eens, alles was in feite geregistreerd. De registratie gebeurde door de Joodse Raad.
onder voorzitterschap van professor Cohen. U weet er het een en ander van. En ook zijn uitermate moeilijke rol, die later wel zeer onder kritiek is gesteld. Dus de administratie was gebeurd. Vandaar dat de kinderen eigenlijk niet in de Hollandse Schouwburg zijn geweest. Die gingen meteen naar de crèche. Hier namen ze afscheid van de ouders. Kinderen gingen naar de crèche. Ouders bleven daar. Maar zag u dat gebeuren? Afscheid nemen? Dagelijks. Kunt u dat beschrijven? Nou kijk, het was natuurlijk zo dat bij de ouders heerste toch de gedachte, het is maar tijdelijk. En er werd door de Duitsers doorlopend gezegd, ja, jullie gaan gezamenlijk naar de werkkampen in Polen. En dan ben je weer met je kinderen samen, maar nu kunnen we die kinderen in de Schouwburg niet hebben. En zo werden die ouders gewoon voorgelogen door te zeggen dat het een tijdelijke scheiding was, maar later werden ze weer verenigd. Dus ja, dat maakte de ouders op zichzelf wel even rustig, hè? Helaas. Kijk, de moeilijkheid was natuurlijk voor ons, die zich met het redden van kinderen bezighielden, de moeilijkheid was dat wij konden maar niet uit die crèche kinderen plukken en wegbrengen. Hoewel we er adressen voor hadden, wij moesten toch, voor zover dat mogelijk was, toestemming aan de ouders vragen. Dus de leidsters van de crèche, dat is dus mevrouw Fieri Cohen geweest en mevrouw Pimentel, die twee, die gingen dan naar de ouders toe om te vragen of we één of meer van hun kinderen weg mochten halen. Wil u wel geloven dat zeer veel van de Joodse ouders negatief hebben gereageerd? Zeer veel negatief, oh nee. Zoals een vrouw, een Joodse vrouw, een moeder van 6 kinderen, die zei, een van mijn kinderen weghalen, geen sprake van. Mijn kinderen moeten weten, wat er ook gebeurt, dat ze een sterke moeder bij zich hebben. Dus nagaan. Op een dag informeerden ze bij Fieri Cohen, hoe gaat het met mijn kinderen? Ja, mevrouw, die zijn gisteren alle 6 weggehaald. Naar een werkkamp in Polen. Ja, mijn kinderen moeten weten dat ze een sterke moeder bij zich hebben. Toen zij in Polen aankwam, waren alle kinderen al dood. Ja. Allemaal, zonder uitzondering. Kijk eens, van de volwassenen hebben nog wel enkele het overleefd. Die bijvoorbeeld die in Duitsland te werk gesteld werden of hoe dan ook. Maar van de kinderen die zijn weggevoerd, heeft bij wijze van spreken niet één het overleefd, maar dan ook niet één. Maar kwamen er wel eens, als u hier zei tegen uw studenten naar binnen, kwamen er wel eens studenten in opstand? Dat ze zeiden, ja. Kunt u daarover vertellen? Ja, kijk, er zijn natuurlijk studenten geweest die het op school niet meer uithielden en in het verzet wilden. Ik neem de 2 gebroeders Jan en Max Vleer, 17 en 19 jaar, die een keer bij mij kwamen en zeiden, meneer, wij gaan in het verzet. We komen over een paar maanden wel weer terug. Nou kende ik die jongens, buitengewoon sympathieke, zachte jongens. Maar ja, om in het verzet te gaan, moet je geen gehoorzame student hebben, moet je loeders hebben. Brutale vlegels, die alles aandurfden. Dus ik heb ze gewaarschuwd. Ja, ze wilden in het gewapend verzet. Zeg, ben je onder dienst geweest? Nee. Zeg, dus als ik je geweer in handen geef, weet je niet aan welke kant de kogel eruit komt. Nou ja, zo erg is het niet. Ik heb ze gewaarschuwd, we hebben afscheid genomen. Ze werden uitgezonden met wapens om die naar Duitsland te brengen. Ze zijn niet verder gekomen dan de Gelderse IJssel. Toen werden ze opgepakt, gevangen genomen, ter dood veroordeeld, gefusilleerd. Als u naar de begraafplaats gaat in Overveen, vlak tegenover de ingang, vindt u de graven van Jan en Max Vleer. 2 van mijn leerlingen. Dus ja,
en ook van de meisjes, die vaak zeer emotioneel reageerden, die ik gewoon in bedwang moest houden, dat ze geen dwaze dingen zouden doen. En verschillende leerlingen, toen het redden van kinderen op gang was, hebben ook kinderen meegenomen naar huis. Want hoe? We zitten hier voor de voormalige kweekschool. Nou zijn er twee deuren. Het hoofddeur en deze deur. Waar kwamen dan de mensen die de kinderen meenamen? Waar kwamen die? Allemaal door die kleine deur. Door die kleine Kijk, deur. Kijk, deze ingang werd bij wijze van spreken dag en nacht in de gaten gehouden. Maar hier ging er één iemand staan om te kijken of de SS'er die deze kant uit keek. En als het zo was, dan zei hier en dan onmiddellijk naar rechts, die kant. En zo is het ons gelukt om eigenlijk de SS toch een loer te draaien. Want waar stond die SS? Vlak voor de crash. Liepen in en uit daar en bij de Hollandse Schouwburg. Maar dat was niet één, het waren tientallen van die Duitse soldaten. Dus het was hier heel druk met... Ja, oh ja. En waarom gingen ze rechts, die kinderen? Nou kijk eens, als ze links hadden, lopen ze de handen van de SS. Neem me niet kwalijk. Dus rechts meteen weg. En zo mogelijk de kant van het station op toen de treinen nog reden. Was ook zeer gevaarlijk was met controle in de treinen. En stond dan een van u van de kweekschool op uitzicht? Ja, hier zeker. Hè? Ja. Hoe ging dat dan? Kunt u dat vertellen? Nou, kijk, meestal was het een leraar, maar ook vaak iemand die niet bij de kweekschool hoorde, studenten. Die zich leende voor dit werk. En dan spraken we daarmee. Blijf hier rustig staan, ongemerkt. En kijk wanneer de kust veilig is. Kijk, een van de tragische gevallen is natuurlijk. Als de kinderen die we niet konden helpen. Als die weggevoerd werden in lijn 9. Die moesten dan van de deur van de crash naar lijn 9. En dan stonden de Duitsers dus zo. Met hun rug hier naartoe om die kinderen in de gaten te houden. Want die kinderen gingen met tientallen tegelijk weg. En omdat ze met hun rug hier naartoe stonden, konden wij andere kinderen wegvoeren. Het was een vreselijke gedachte dat die kinderen die weggevoerd werden, dat die ter bescherming dienden van de kinderen die wij probeerden te redden. Ja, vreselijke dilemma. Ja. Maar ja, ik heb enorme hulp gehad van de studenten van de Universiteit van Amsterdam en van de Utrechtse studenten. Niet van de Vrije Universiteit, daar heb ik er eigenlijk nooit in gezien. Die hadden weer ander werk te doen. Maar van UVA en Utrecht, waarbij ik vooral moet zeggen dat... dat sommige meisjesstudenten zich als heldinnen hebben gedragen. Er waren erbij brutaal als de beul, hè, die alles aandurden. Dan zeg ik, je houdt je hart vast, hè, vreselijk. Maar twee zijn er gepakt en hebben een paar jaar in Duitsland in de gevangenis gezeten. We hebben het hemelzijdank wel overleefd. Ja. En dan, die mensen uit het verzet, die studenten, die belden dan hier aan. En wie deed dan open? Conciërge. En hoe heette die conciërge? Van Wijngaarden. En die kon u helemaal vertrouwen? 100%. Ja, die werkte mee. Ja, die zag meer het avontuur. Ja, was een bejaarde man al hoor. Maar die... En toen zij aanbelde, wist u dan dat er iemand kwam? Was dat afgesproken? Meestal wel, maar niet altijd. Want dat is natuurlijk ook heel eng. Wie kan je vertrouwen en wie niet? Hoe bedoelt u? Als hier iemand aanbelt. Oh ja, dat wel. Je moest geluk hebben. Je,
je kan toch niet van buiten of zien of ze betrouwbaar zijn of niet. Maar het is altijd meegevallen. Altijd. Dat, dan ja, iemand die hier niet hoort, die wacht, zal die aanbellen. Maar het is allemaal goed gegaan. Echt, ik wist niet van die twee studenten van u dat die in het verzet zijn gegaan. Dat ja. is ongelooflijk, aangrijpend. Ja. Ja, kijk, de school heeft een zware tol betaald. Want er nog een meisje, was ook leerling van de school, die ging ook tijdelijk in het verzet, maar dan als koerierster. Ali Cassis heet ze. Want mijn geheugen is goed, ik weet allemaal. Ali Cassis. En die werd naar Apeldoorn gebracht. Toen moest ze een paar boodschappen overbrengen over de Veluwe. Ze hebben haar een kaart gegeven hoe ze lopen moest. Welke paden. Dat was februari 1945. Maar ze is de weg kwijtgeraakt. Ze is er nooit aangekomen. Een paar dagen later vond de politie haar doodgevroren. Ze was leerling van de school. Een andere jongen die werd op straat aangehouden. Die had een bewijs bij zich dat hij leerling was van de kweekschool. Maar helaas, helaas, hij had een nummer van Vrij Nederland bij zich. Dus werd meteen opgepakt, werd gevangen gezet in Amersfoort, een Nederlands zeer berucht kamp met Cortella, de beul van Amersfoort. En toen heeft hij het meegemaakt dat Cortella kwam, die liet de gevangenen opstellen in een rij. En toen brulde hij ze toe, nou ga ik aftellen. 1, 2, 3, 4, 5. Elke vijfde die trap ik dood. Nou, mijn leerlingster zei, oh hij was nummer 15. En toen kwam Cortella bij hem en ja, die heeft hem daar, hij daar dood getrapt. Hij was wel zeer bewusteloos, helemaal buiten bewustzijn. Maar Cortella dacht dat hij dood was. En toen hebben de andere gevangenen, toen Cortella weg was, zich over hem ontfermd en hem naar de barak gebracht. Maar hij bleef buiten bewustzijn. En kort daarop kwam de bevrijding, kwamen de Canadese troepen en die vonden hem nog steeds in coma. Die hebben hem naar het ziekenhuis gebracht in Amersfoort. En daar is hij bijgekomen. En het is heel merkwaardig. Hij kwam bij, sloeg zijn ogen op. Het eerste wat hij zei is, ben ik nu in de hemel, want ik zie de engelen. Hij zag de zuster. Ja, oh. Ben ik in de hemel, want ik zie de engelen. Hij heeft een jaar nodig gehad om te revalideren, maar is toch tegen ieders verwachting helemaal beter geworden. Ja, dus... Meneer Van Hulst, kunt u nog iets meer vertellen over de conciërge Wijngaarden? Wat voor man was dat? Hoe lang werkte hij al hier? Hij werkte heel wat jaren. Kijk, Wijngaarden was een wat ruige, ruwe gast. Hij was zeeman geweest. Had natuurlijk geen één diploma, maar werkte wel op schepen. En... is de hele wereld over geweest met de KNSM, de vrachtschepen, om overal te helpen. Maar om te laten zien wat voor een gast het was, toen hij kwam vroeg ik, ben je gehuwd? Ja, zeg maar dat ik gehuwd ben. Heb je kinderen? Ja, ik zeg hoeveel? Dat weet ik niet meneer. Hij zei, ja, ik weet alleen hoeveel kinderen ik op het noordelijk halfrond heb.
maar niet hoeveel ik op het zuidelijk halfrond heb. Dus zo'n soort gast die ook nergens bang voor was, hoor. En toch donders goed door had het gevaar van het nationaal socialisme. Heel goed. En kon ook met de leerlingen goed overweg, een soort vertrouwen. Ik heb wel eens gezegd, een conciërge behoort tot de zware jongens op een school. Dat is uitermate belangrijk, een goede conciërge. Ja. U vertelde net dat er ook leerlingen van u soms kinderen meenamen. Ja. Hoe ging dat? Vroeg u dat? Nee, ik heb het nooit gevraagd. Ze kwamen naar mij toe. Zouden wij ook een kind mee kunnen nemen? En dan ging ik eerst eens informeren ook bij de ouders. En dan bleek dat ze wel bij die ouders konden zijn, maar wij brachten de kinderen niet graag in Amsterdam onder. Om twee redenen. Eerste plaats, de kans op verraad was enorm. Tweede plaats, het voedselprobleem. Want veel ouders zeiden, ja, we willen het kind wel hebben, maar heb je ook voedselbonnen? Want we kunnen niet onze eigen kinderen tekort doen door het voedsel te delen met anderen. Dus dat was moeilijk. Dus we moesten in de eerste plaats weten of de leerlingen goede plaats hadden om de kinderen later door te geven. En zo zijn er verschillende geweest die kind mee hebben genomen. En vooral natuurlijk als het om baby's ging. Hè. Ja. Waarom is deze plaquette op de voormalige kweekschool op de gevel geplaatst? Kunt u daarover vertellen? Waarom? Hoe dat initiatief is ontstaan. Ja, de initiatief is geweest dat er een blijvende herinnering moest zijn. Ik kon me daar verder niet mee bemoeien, heb ik er te druk voor. Dus er zijn commissies geweest en die kwamen toen met de gedachte deze plaquette. En die is toen door, waar ik ook bij ben geweest, waar veel mensen bij waren, door burgemeester Wim Polak, misschien kent u zijn naam nog, is hij toen onthuld. Want Polak was ook Jood, en, evenals Ed van Tij natuurlijk. Die ik ook heel goed ken, die heel wat keren bij mij thuis is geweest. Want Edward heeft ook het onvoorstelbare meegemaakt, hoor. Ik geloof dat hij op 19 onderduikadres is geweest. Hij heeft er een boek over geschreven. Maar ik weet wel, ik vroeg aan Ed van Tijn of hij nog iets deed aan zijn Joodse religie. Die zegt, hoe kan ik daar iets aan doen? Ik ben als Jood geboren. Als kind, eerst ging ik naar een Rooms-Katholiek gezin. Daar leerde ik dat de Joden de godsmoord op hun geweten hadden. Toen ben ik naar een gereformeerd gezin geweest. Waar ik alleen maar over de zonde en de slechtheid van de mens hoorde. Enzovoort, enzovoort. Hij zei, ik weet het niet meer. Ja. Maar later is hij toch teruggekeerd tot zijn echte Joodse wortels. Zoals nu ook nog. Ja. Wat betekent die plaquette voor u persoonlijk? Ja, veel, maar ook weer eigenlijk niet zo heel veel. Het is een plaquette, het is een herinnering. En het is goed dat het is, maar de meeste mensen lopen er argeloos voorbij, zien hem niet eens. Dus zo belangrijk is het er ook weer niet. Maar het alleen de mensen die hier als gast komen, die wordt opmerkzaam opgemaakt. Er is hier een plaquette. Zoals Annemiek al aangaf, ziet het er heel anders uit. Ja. Kunt u een beschrijving geven van hoe het er toen uitzag? Ja. Kijk, die hele puist was er hier niet. Je had gewoon die verbindingsgang, die liep naar het eind van het gymnastieklokaal. Hier was een ligusterstruik, je zou zeggen, dit is er nog van over. Als een scheiding tussen de tuin van de crèche en de kweekschool. Eigenlijk was er geen scheiding. Het liep geruisloos in elkaar over. En daar was de ingang, of de uitgang van de crèche. Daar kwamen de Joodse leidsters elke dag hier. En ik zag ze elke dag.
Elke keer kwam een praatje maken enzovoort enzovoort. En ook door deze uitgang van de crèche en via deze twee tuinen werden ze naar die kleine uitgang gebracht om rechtsaf de weg naar de vrijheid te gaan. Want dit pand hierachter, dat was een pension wat later bij de crèche kwam. Dus dat was ook een tuin. Ja. Dus dat gedeelte hierachter waar nu dat huisje staat, daar gaven jullie de kinderen. Juist, ja. En u vertelde dat die afscheiding dus heel laag was. Dat ja. Dat was nauwelijks een afscheiding. Dus daar kon je overheen stappen? Liep er gewoon langs heen. Hier en daar stond er zo'n ligustig struikje, liep er gewoon door. Dus er was geen trapje nodig, het was niet moeilijk om... Hebben we later allerlei verhalen gedaan dat er een muurtje was van de kinderen over, was dat een klinkklare nonsens. In de film over David Suskind werd ze gezegd dat er hier een kippenhok was waar we de kinderen in verstopten. Nou, razend was ik toen ik dat zag. Ja? Ja, die film heeft natuurlijk wel zijn betekenis, maar ik vind hem eigenlijk waardeloos. En dat is vooral omdat er dingen niet kloppen? Ja, kloppen totaal niet, hè. En ook... De film is zo eenzijdig gericht op Walter Suskind, wat natuurlijk ook wel de bedoeling was, maar dat anderen die naast hem stonden en geholpen hebben, niet eens worden genoemd. Ik denk, Gesine van der Molen wordt niet genoemd. Wie hielp hem? Want u kreeg kindjes vanuit de crèche. Kunt u vertellen hoe dat ging? Nou, kijk, de dames van de crèche namen de kinderen mee, brachten ze dan even bij de school, enkele keer op mijn kamer, maar liever niet. Ze moesten zo min mogelijk in de school zijn. En dan stonden daar, bij die kleine uitgang, stonden de mensen klaar om de kinderen mee te nemen, op te vangen en weg te brengen. En wie waren die verzorgsters van de crèche? Weet u nog namen te noemen? Ik heb u gezegd mevrouw Pimentel en Viri Cohen. En verder weet ik geen namen. Hoe minder namen je wist, hoe beter het was. En van die Joodse kinderen heb ik ook nooit één naam geweten. Nooit. Dus als zij die kinderen brachten, dan gaven zij die kinderen mee? Ja. Zij bleven bij die kinderen. Ja. En wat werd er aan die kinderen verteld? Van tevoren werd verteld dat ze uit logeren gingen. Gingen naar een oom en tante toe en die zouden goed voor ze zorgen. De kleine kinderen geloofden het, maar de jongens van een jaar of 10, 12, die geloofden het al niet meer. Waren de kinderen bang? Ja, waren er bij die enorm bang, waren vooral de oudere kinderen. Kijk, een van de moeilijkste momenten is geweest. In 1944, de laatste dag van de crèche. Toen kwam een zekere Schoft aus der Funten om alles te controleren hoe het ging met het wegvoeren van de Joden en de kinderen. En die zag dat er in de crèche nog zo'n ongeveer 80 kinderen waren. Kijk, het was natuurlijk het werk van die meisjes die daarvoor moesten zorgen om de Duitsers, op zijn Amsterdams gezegd, zoveel mogelijk te belazeren. Dus dan moesten ze een lijst geven hoeveel kinderen ze hadden. En als ze er 35 hadden gekregen, dan gaven ze erop dat ze er 28 hadden gekregen. En dan konden ze er later 28 afleveren en 7 meenemen. Maar de laatste dag van de crèche van Aus der Funten, die liep daar vloekend rond. Al die verdampte Jodenkinderen, morgen abtransporteerd, alle Auschwitz abtransporteerd. En toen kwamen in de middag
kwam de Joodse leiders bij mij. Meneer Van Os, wat moeten we doen? Wat moeten we doen? We kunnen onmogelijk ineens 80 kinderen eruit halen en wegbrengen. Ik zei, nou ja, kies er maar wat uit. In de eerste plaats moesten het kinderen zijn die, zeg maar, transportabel waren. Ik kon geen baby's meer meenemen. Waar moet ik ineens met de baby's naartoe? Dus jongens en meisjes zo tussen de 5 en 12 jaar die lopen konden. En toen hebben ze er met elkaar een stuk of 12 uitgehaald. Wie wel, wie niet. Moest je nagaan dat je de keus moet maken dat er 80 kinderen zijn. Oh, dat kind heeft zo'n vreselijke uitslag, die raken we niet kwijt, dus die kunnen we niet meenemen. En dat soort. Om gek van te worden, om gek van te worden. Toen hebben ze die kinderen bij mij op een kamer gebracht. De kinderen waren zeer nerveus, ik heb ze op z'n goed Hollands gezegd beroeid. En gezegd, je hoeft niet bang te zijn, er gebeurt hier niks. Heb ik met die kinderen gesproken en in de eerste plaats gevraagd, als ik jullie hier de school uitlaat, wie heeft er dan een adres waar hij naartoe kan gaan? Er waren er verschillende die het adres wisten uit hun hoofd. Ja, nou, dan laat ik jullie straks vrij. En de anderen hebben in allerijl nood oplossingen voor gevonden, omdat we mensen hadden die tijdelijk het wilden doen, een kind hebben, maar niet voorgoed, zodat ik op een moment wist, alle 12 kinderen zijn al weg. Nou, volgende morgen moest ik om 9 uur lesgeven, tegen 9 uur komt de conciërge bij mij. Meneer de directeur, daar staat een vrouw voor de deur, die wil de bovenmeester van de kweekschool spreken. Oh, laat hem maar binnenkomen. Nou, ze kwam mijn kamer binnen. Ik zag met mijn getraind Amsterdams oog onmiddellijk dat ze Joods was. Maar ze droeg geen Jodenster. Ze was dus kennelijk ergens ondergedoken. Ik zeg, wat komt u? Zegt ze, bent u de bovenmeester van de kweekschool? Ik zeg, wat wil u eigenlijk van de bovenmeester van de kweekschool? Ja, als u dat bent, wil ik u hartelijk bedanken. Want mijn kinderen zeggen, de bovenmeester van de kweekschool heeft ons uit de crash gehaald. Ik zeg, mevrouw, bent u gek geworden? Ik heb uw kinderen nooit gezien. Ik weet niets van uw kinderen af. Ja, maar ze zeggen het. Ik zeg, mevrouw, houdt u goed rekening mee. Dat zegt u nou hier, als u het straks op straat vertelt, zit ik morgen in de gevangenis, wilt u zich dat goed realiseren? Dat u nooit toestaat dat uw kinderen zeggen dat de bovenmeester van de kweeksel ons heeft gehaald. Dacht ze even na. Ik heb het begrepen, meneer. Zeg, nou ga dan maar. Ik was dan me toegrepen, anders zegt, maar wel heel hartelijk bedankt. Een ontroerend moment. Wel heel hartelijk bedankt. Dankjewel. Het is wel warm. Ja, is ook. Misschien is dit een mooi moment dat ik me even kan voorstellen aan Lisa. Lisa, die woont in uw school. Van Els. We hebben elkaar al ontmoet. Nee, vorige week. Nee, nee. Hè? Hè? Nee. Fijn dat u er bent. Ja. Vind ik ook. Lisa woont in een van uw lokalen hier. Oh, kijk eens aan. Ja. Waar we zo meteen ook even binnen mogen filmen. En we hopen dat u daar ook nog herinnering aan heeft. Maar ik hoef er geen trappen te lopen. Absoluut niet te lopen. Nee. Punt. Nee. Geen trap nee. En geen stap. Wij brengen u een beetje. Ja. Want kijk, ik wou, als we in de lokaal zijn. Ik heb een tas met wat materiaal meegenomen. Daar wou ik iets van laten horen en zien. Ja, geweldig. Hoe vind jij het, Lisa, om hier te wonen?
En om meneer Van Hulstel te ontmoeten. Ja, dat is natuurlijk. U bent in de kunst. Ja. Wat? Muziek. Muziek? Ja. Nou. Heel veel. Klassiek? Nee, niet klassiek. Hè? Geen klassiek, nee. Maar dat moet wel raar zijn dat er nu mensen in deze lokalen wonen. Ja. Dat is wel vreemd, hè? Nou, ik heb alleen maar klassiek gedaan, hoor. Ja? Heeft u gezongen? Ook, ja, maar voornamelijk orgel gespeeld. Ik ben een kerkorganist geweest. Wauw. Maar ben ik al jaren niet meer. Luistert u veel muziek ook? Huh? Luistert u veel naar muziek? Ik luisterde veel naar muziek. Ik heb 40 jaar lang een abonnement op het Concertgebouw gehad. Wauw. 40 jaar. Op de donderdagavond alleen maar de klassieke muziek. Maar toen deed zich de ellende voor dat mijn gehoor achteruit ging. Ik hoorde het niet zuiver meer. Het was voor mij een gevoel of ze vals speelden. Oh ja? Ja. Ben ik hem weer op moeten houden. Zo gaat het. Ja. Je moet steeds moet je dingen afschuiven. Dit kan niet meer. Vindt u dat moeilijk? Ja, maar aan de andere kant ben ik nuchter genoeg om te zeggen, ja, wat wil je dan? Ja. Dat ik op jouw leeftijd alles heb, dat je nog aan de marathon deel kan nemen. Ja, wil je dat dan? Onzin. Ja. Kan het niet meer. Heel gewoon. Ik kan niet meer naar die stoel van mijn kleindochter lopen. Buitengesloten. Ja. Als ik dat zou doen, dan val ik op mijn rug en dan breek ik mijn neus. Dat gaan we niet doen. Ja. Nee. Zo. Ja. Nou, dat is misschien wel even een shock als u daar straks naar binnen gaat, hoor. Want wij verven hier ook op de muren en zo. Oh ja? Ja. Dus bereid u voor. Ja. Maar we genieten wel heel erg van dit gebouw. Ja. Ja, nou kijk, ik ben hier zo'n jaren geweest. Ik heb mijn intrede hier gedaan in dit gebouw. Schrik niet, in 1925. Toen werd ik ingeschreven als leerling, op 14-jarige leeftijd. Ik ben hier leerling geweest, van 1925 tot 1929. Ja. En toen ben ik 9 jaar later als leraar hier teruggekomen. Toen ben ik 18 jaar leraar geweest. Nee, 4 jaar leraar geweest en 18 jaar directeur. En hoe was dat dan om op uw eigen school les te geven? Hè? Huh? Hoe was het voor u om op uw eigen school les te geven? Vond ik heerlijk. Ja. Ja, ook heb ik het al met het meeste plezier gedaan, met het meeste plezier. Ja. Mooi. En ik heb nog met talrijke leerlingen nog een contact. Terwijl ik in 1960 hier weg ben gegaan. Maar met Reek. Want vorige week, zaterdag van de week, was ik hier ook in dit gebouw. Ja, bij Saskia. Ja, dat ja. Hoorde ik. Met een aantal leerlingen. Ja, want het was een reunie van een kweekschoolklas. Oh. En die waren hier eerst geweest om te vragen of ze met de klas hier konden zijn. Ja. De zaterdag voor een week was ik hier ook. Wat vond u daarvan, van dat lokaal? Huh? Zij is modeontwerpster, hè? Ja. Wat vond u daarvan? Nou, dat heb ik zo niet gezien. Nee, ik heb u alleen daar in een lokaal gewacht waar de grote chaos was. Ja. Ja, dat is haar atelier. Oh, dat dacht ik al. Ja, daar maakt ze kleren. Ja. Nou, misschien kan ik ook eens wat aanpassen. Nou, misschien wel. Zullen we? Vragen hierbij? Ja. Ik wilde u nog wat vragen over de kinderen die van de crèche hier naartoe werden gebracht. Vond dat 's middags plaats, overdag? Altijd overdag en 's avonds. En 's avonds ook? 's avonds ook, maar niet 's nachts. En was u dan ook in het gebouw 's avonds? Vaak wel, maar nooit 's nachts.
Wel een enkele keer ben ik hier 's nachts geweest, maar verder niet. En er kwamen hier nooit, er was nooit controle geweest. Ja, kijk, het is zo, het is zo begonnen dat mevrouw Cohen en mevrouw Pimentel in 1942 bij mij kwamen of ik een lokaal voor een paar uur beschikbaar wilde stellen om kinderen onder te brengen. Ik zei, wat voor kinderen? Ja, baby's. Dan moeten we dan wat bedjes neerzetten. Kijk, dat is het moment geweest dat er bij mij een lichtje begon te branden. Hé, hey, baby's die hier komen, wat kunnen we daarmee doen? En toen heb ik een lokaal ingeruimd en bedjes neergezet voor de baby's. En dat was in juni 1942. En toen hadden we eindexamens. En bij eindexamens zijn altijd rijksgecommitteerden. Dat rijks kon je toen wel weglaten, de gecommitteerden. Maar de gecommitteerden werden aangewezen door het departement van onderwijs in Den Haag. Maar het departement van onderwijs was volledig in handen van de Duitsers, de NSB. Wat natuurlijk niet wil zeggen dat het hele departement NSB gezind was, want de ambtenaren waren daar al jaren en waren vaak fel anti-Duits. Maar de topfiguren werden vervangen. Zo is ook de ministers, want de ministers vluchtten naar Engeland. Dus toen werd professor J. van Dam werd aangewezen als plaatsvervangend minister van Onderwijs. Ja, en wat was... Kwamen er eindexamens? Ja, met eindexamens. En Den Haag stuurde 3 gecommitteerden, wat verplicht was. 3 gecommitteerden. De zogenaamde deskundigen die erop moesten toezien of het examen volgens de regels werd afgenomen. En ik examineerde dus zelf ook ten overstaan van de kandidaat en van de rijksgecommitteerden. Het was zo dat als zo'n examen voorbij was, stelde je als leraar het cijfer voor. En de gecommitteerde moest zeggen of hij daar al of niet mee akkoord ging. Ik heb nooit enig probleem gehad hoor. Ging altijd. Ja, sommigen zeiden wel, nou een 7, dat kan toch wel een 8 zijn hoor. En dat soort dingen. Maar de eerste dag van de eindexamens, toen examineerde ik met de gecommitteerde meneer Veringa, inspecteur van het onderwijs. En ik zat er in het lokaal te examineren. En dan begint me daar een van die baby's te huilen. En baby's hebben de zeer onaangename eigenschap, als er één gaat huilen, gaan de anderen meedoen. Dus ik zie nog die meneer Veringa. Meneer de directeur, wat is dat hier? Ik zal het u straks wel vertellen. Maar hij kon niet wachten. Hij ging naar dat lokaal daarnaast en zag bedjes met baby's in een kweekschool. Het is eigenlijk te zot om te bedenken. Nou, we werden het snel eens over het cijfer. Toen kon hij, meneer de directeur, wat zijn dat voor kinderen? Ik zeg, meneer Veringa, vindt u het goed dat ik op die vraag geen antwoord geef? Toen zegt hij, zijn het Joodse kinderen? Ik zeg, meneer Veringa, vindt u het goed dat ik op die vraag geen antwoord geef? Toen dacht hij even na. Kwam naar me toe, greep met 2 handen en zei, man, wees toch in godsnaam voorzichtig. Toen wist ik, zo, ik heb alleen maar steun van hem gehad. De volgende dag had ik mevrouw Regina van der Molen,
Ken je de naam? Ja, een zeer moeilijke vrouw, hoor. Zeer omstreden ook. Maar aan de andere kant wil ik alleen maar spreken over wat ze goed heeft gedaan. Ze heeft in die tijd dat ze hier gecommitteerde was, buitengewoon goed werk gedaan. Maar met haar precies hetzelfde scenario. Meneer de directeur, wat zijn dat voor kinderen? En toen ik dus zei dat ik daar geen antwoord op gaf, toen gaf ze mij het woord dat ik nooit zal vergeten. Nu zie ik waarom God mij hier geleid heeft. Toen de examens 1 week aan de gang waren, had ze al 12 baby's meegenomen. Al 12. Kijk, dat is haar goede kant natuurlijk. Dus ja, vooral na de oorlog is het een zeer omstreden figuur geweest. Hè? Omdat zij eigenlijk de kinderen alleen maar onder wilde brengen. Niet in christelijke gezinnen, maar in gereformeerde gezinnen. Maar goed, de rest is silence. Maar had u ook, toen die kinderen dus hier werden overgedragen, of meegingen met de verzorgsters, toen zagen de leerlingen, die waren aan het werk, de docenten waren aan het werk, dus die konden door het raam kijken, die konden dat allemaal zien. Maar ook de buurt kon dat zien. Was u nooit bang daarvoor dat dat verraden zou worden? Kijk eens, als je daar bang voor bent, dan doe je niks. Je kunt het doen of je kunt het laten. Eén van tweeën. Ik heb gekozen ervoor om het te doen en verder zie ik het wel. Maar kijk, de leerlingen waren niet gek natuurlijk. Hè. Maar we hadden toen toch 150 leerlingen. Ik denk niet dat er één is geweest die ooit zijn mond voorbij heeft gepraat. Ze wisten het eigenlijk allemaal. Leraren ook. Iedereen was betrouwbaar. Iedereen hielp ons. Ja, wat wil je dan nog meer? Heel oppervlakkig. Heel oppervlakkig. We kenden elkaar. Een paar maanden gesproken, maar verder oppervlakkig. Kijk, hij bemoeide zich niet met de kinderen, ik niet met volwassenen. We hadden elk ons eigen werk. Maar ik zag hem hier geregeld in en uitlopen. Bovendien... had ik eerder gezegd, ik vertrouwde hem niet. Hij papte te veel met de Duitsers aan. Dat is ook in die filmen gebleken. Niettemin was hij 100% betrouwbaar hoor. Maar dat aanpappen met de Duitsers, dat lag mij niet. Ik wilde met de Duitsers in zeker opzicht goede vrienden blijven. Ik wilde niet dat er verdenkingen tegen mij gekoesterd zouden worden. Maar ik wilde dat de Duitsers van mij de indruk hadden dat ik de zaak hier goed in de hand had. Met de leerlingen ook. Dat ze niet te eigenwijs en te nieuwsgierig moesten zijn. Dan werden ze naar binnen gebruld enzovoort enzovoort. Maar Walter Suuskind heb ik verder geen contact gehad. En wat was Henriette Pimentel voor een vrouw? Ja, een zeer goede, betrouwbare, moedige vrouw, hoor. Ja, trouwens Ferico had ook, hoor. Het is natuurlijk alleen ja, als dochter van de voorzitter van de Joodse Raad. Ja, de Joodse Raad heeft nooit een van zijn eigen kinderen op de lijst voor deportatie gezet. Wat moet je doen als je in die positie bent? Ik oordeel niet hoor, constateer hoogstens, maar het oordeel komt mij niet toe. Maar je zal maar je eigen kinderen op de lijst moeten zetten voor deportatie, of je moet de macht hebben ze er niet op te zetten. Wat zou jij doen in dat geval? In een interview hoorde ik dat u zelf een keer met een kind in de tram bent gestapt. Ja. Klopt dat? Kunt u vertellen hoe dat ging? Nou, ik had een kind, baby, in een rugzak. En ik moest een paar haltes. En ja,
staat de volle tram, het kind begint te huilen. Zie je de volle tram? Ik ging er meteen uit. Iedereen begon te lachen. Niemand zei iets. Dat is maar even een incident geweest, hoor. Maar ja, je weet het maar nooit. Verraad sluipt overal. Ik heb hier voor mij een van de belangrijkste brieven die ik ooit in mijn leven heb gekregen. De brief heeft als datum 8 augustus 1944. Is geschreven namens de Rijkscommissar Dr. Seyss Inquart. Gericht aan de hervormde kweekschool. In handen van de directeur J.W. van Hulst. Ik zal hem maar vertalen. Adres, let er eens goed op. Plantage Middenlaan 27 Amsterdam. Dat is de plek waar wij nu zijn. Naar deze plek is die brief gestuurd. Ik eis van u per omgaande een op name gestelde lijst van de alle leerlingen van uw inrichting met voor- en toenaam, geboortedatum en woning. Alles moet zeer duidelijk zijn. De lijst moet in Duplo ingeleverd worden met de verzekering dat ze volstrekt juist is en geen hiaten bevat. 1944. Zo'n brief zal je krijgen. Ik heb voor mezelf eronder gezet. Deze aan mij gerichte brief van de Rijkscommissaris legde mij de verplichting op om als een Judas mijn 150 kinderen te verraden. De brief van mijn weigering is evenals het origineel van deze fotocopie teruggevonden en wordt bewaard in het gemeentearchief van de stad Amsterdam. Aanvankelijk bleven maatregelen tegen mij uit, maar toen andere feiten bekend werden, volgde de doodstraf bij verstek. Toen begon op mij de jacht met huiszoekingen enzovoort. Godzijdank hebben ze mij niet gevonden. Maar kijk, hier zie je dus de fotocopie van de brief. U vraagt mijn reactie op deze brief. Hoewel ik natuurlijk eigenlijk nog zeer jong was, hoor. 32 jaar. Maar 150 leerlingen die aan mij zijn toevertrouwd, zo tussen de 16 en 22. Dacht ik, Van Hulst, ga nou niet overhaast in paniek handelen, dan krijg je kortsluitingen. Ga eerst nou eens goed nadenken, wat ga je doen, wat is er hier eigenlijk aan de hand? En toen dacht ik, de Duitsers hebben een enorme stommiteit begaan. Door aan mij te vragen die leerlingenlijst te geven. Als ze binnen waren gekomen, ongemerkt, op mijn kamer, ze hadden de kast open gedaan, hadden ze zo de leerlingenlijst gevonden. Dus ik dacht, het allereerste wat ik moet doen is de leerlingenlijst buiten de school brengen. Dat ze hem niet kunnen vinden. Dan zei ze, ja, die is weg. Maar het is natuurlijk een onbegrijpelijke stommiteit, hè. De leerlingenlijsters, die hebben wel die lach voor het grijpen. Ze hoeven aan mij niks te vragen. Ze kunnen met gezag zeggen, kast open, wat is de leerlingenlijst? Ik hoefde niet te zeggen waar die lach voor die ligt voor het grijpen. Nou, ik moet u wel zeggen, toen dacht ik, want ik ben de school niet, maar de school staat onder een bestuur. Ik heb in oorlogstijd met mijn bestuur op de meest voortreffelijke manier kunnen samenwerken. Ze hebben mij in alles gesteund. Dat is op zichzelf wel een heel verhaal apart, wat zeer veel tijd in beslag zou nemen. Maar ik heb dus ook aan mijn bestuur geschreven dat ik weiger om de leerlingenlijst in te leveren,
moet je eens nagaan dat je dat doet, hè. En dat als, gesteld dat ik de oorlog overleef, en mijn leerlingen ook. En daardoor kom je elkaar tegen en een van mijn oud-leerlingen zegt, kijk, daar loopt die verrader. Moet je eens nagaan, hè. Daar loopt die verrader. Die heeft ons allemaal wat erbij gelapt. Dus, nee. Ik moet u wel zeggen, ik ben niet gewend mij in krachttermen uit te drukken. Nog minder om iemand verwensingen naar het hoofd te slingeren. Maar toen ik deze brief las, moest ik een uitzondering maken. Ik dacht, schoft, je kan de pest krijgen. Begrijp je? Nooit, nooit, nooit. Maar u wist dat door het weigeren, dat daar consequenties aan... Ik wist alles. Maar ik had geen keus. De keus zou natuurlijk zijn het verraad, maar ook het verraad aan mijn eigen kinderen. Liever een vader die de kogel krijgt, dan een vader die een verrader is. En toen bent u? Toen ben ik ondergedoken bij mijn ouders. Dat is ook alweer een verhaal apart, maar vooruit. Ik heb als tegenwicht meegenomen een andere brief. Briefje. Van Netanyahu. Oh. Persoonlijk ook aan mij gericht in handschrift. Hij heeft die mij persoonlijk overhandigd. Ja, want we hebben elkaar 2 jaar geleden ontmoet. Heb ik 1,5 uur met hem gesproken. 1,5 uur. Omdat hij alles wilde weten van het verzet. Hij zit dagelijks voor zijn vertalen. Hij die 1 leven redt, redt de gehele wereld. Aan een man die redde 100 Joodse kinderen. Het Joodse volk will never forget you. Zie je? Zij zijn kwart. Nee, dan jou. Hier heb ik 2 werelden in mijn hand. 2 werelden. Ik heb van Netanyahu persoonlijk gekregen. Voorzichtig. Ja. Oh. Heeft hij mij zelf overhandigd. Zie je? Ja. Zo maak je in een lang leven wel het een en het ander mee. Ja. Nog een paar vragen willen stellen over dit lokaal. Ja. Is dat goed? Zullen we het plastic zakje even... Ja. Ja, heel bijzonder. Ik ga dit even... Ja, moet je de foto's zien? Doen we straks. Of maar even het plastic zakje zullen we daar neerleggen. Anders wordt het gefilmd. Ja. Oh, wacht even. Het boek. Zo. Zo, pak het zo af. Ja, maar zo'n brief van Sij Zinkert is natuurlijk wel uniek. Ja. Je zou zeggen, die is later goud waard. Ja. We zijn nu in de ruimte. Kunt u dat beschrijven welke ruimte dit was? Ja, het was deze ruimte, grenzend aan. Maar dat was hier toch wel ergens een deur. Die is hierachter. Ja. Want ik zat in de tuin, of hier in, hiervoor te examineren. Het was schitterend juni weer. Dus het was te horen buiten als hier kinderen gingen huilen. Maar even terug. Pimentel kwam naar u toe met de vraag of hier kindjes. Hoe
Hoe ging dat? Hoe ging die, dat contact met Pimentel toen ze dat vroeg? Nou ja, kijk, we praten met elkaar. Ik zeg, ja, wat moet ik doen? Toen zegt ze, ja, het gaat hem om baby's. Het enige wat u moet doen is een tijdelijke lokaal ontruimen, zodat we daar matrassen en bedjes neer kunnen zetten, dat die kinderen daar kunnen slapen. En waarom was dat? Omdat ze het in de crash niet meer konden bergen. Hadden geen ruimte meer voor die baby's. De crash was vol, zoals in de regel. En toen werden hier bedjes gebracht? Ja. Die werden vanuit de Hollandse vanuit de crash gebracht? Ja, vanuit de crash werden matrassen, hè. Met, ja, soort bedjes. Kunt u beschrijven hoe dat eruit zag? Hoe stonden die bedjes? Hoe zagen Ja, goed, zo gewoon naast elkaar, hè. Naast elkaar. Ik had er ook geen 20, maar een stuk of 8 of 10. En de volgende dag weer andere, of hoe dat ging. Kijk, ik had natuurlijk niet de zorg voor die baby's. Ik had mijn werk hier, daar moesten die meisjes maar voor zorgen. Ik kon me met die zorg van die baby's niet bezighouden. Ik heb de ruimte beschikbaar gesteld, daarmee had ik mijn plicht gedaan. En zij zorgden voor de rest. Punt uit. En hoe lang waren die kinderen hier? Dus op zo'n dag? Nou, kijk eens, de hele dag. En dan, toen merkte ik al dat de dames van de crash contacten hadden met mensen die ze mee konden nemen. Dus veel kinderen zijn hier vanuit dit lokaal meteen naar die uitgang gegaan, de vrijheid tegemoet. Voor zover ze het overleefden, want hoe verder weet je het natuurlijk niet. Maar toen die babytjes hier sliepen, die hadden verzorging nodig. Was er dan iemand van de crash? Was hier dan ook aanwezig? Ja, dat moesten ze doen, want ik kon me niet met de verzorging van die kinderen bezighouden. Niemand mocht dat ook van me vergen. Ik ben geen babyverzorgster. Dus zij moesten doen. Ik zou zeggen, ik stelde de ruimte beschikbaar, de bedjes mochten er staan en verder moesten zij het doen, en niet ik. En de leerlingen en de andere docenten, die hadden dat natuurlijk, die wisten dat allemaal. Allemaal wisten ze het. En ik maakte ze allemaal wijs, oh, die kinderen, het zijn hier een paar uur, in de namiddag gaan ze weer terug. Sommigen geloofden het, de meesten geloofden het niet. Maar iedereen bleek betrouwbaar te zijn. En toen kwam Gesina van der Molen. Ja, eerst Veringa, toen Gesina van der Molen. Ja, die heeft toen de vaart achter gezet. Ja. Dat hele examens keek ze niet meer om. Ze liet mij maar mijn gang gaan. Gelukkig maar. Ja, het een zeer moedige vrouw. Ik ben alleen blij dat ik nooit met haar getrouwd ben. Foei, moet er niet aan denken. Meneer Van Hulst, u zat hier in ieder geval tot u die brief van Seyss Inquart kreeg in augustus 1944. De buurt veranderde in die jaren van de oorlog enorm. Want alle Joden die hier als buren woonden... Allemaal weg. Kunt u iets van die buurt beschrijven? Over, ik kan me voorstellen dat er huizen leeg stonden. Ja, kijk, het is zo. Ik heb dus ook de school hier meegemaakt voor de oorlog. Want toen was ik hier ook al aan verbonden. En dan weet ik nog heel goed dat talrijke Joden die hier tegenover woonden de Joodse feesten vierden. Ik denk met name aan het loofhuttenfeest. Dat ze in de tuin of op de balkons een loofhut maakten. Dat heb ik geregeld hier gezien. Hè? En kaarsen erbij, hoe dan ook. Maar ja, ineens ging allemaal weg. Hè? Alles weg.
En dan kreeg je totaal andere mensen. Woningen hebben niet lang leeg gestaan hoor. Nee. Ja. Maar het is natuurlijk afschuwelijk, de Joden, die paar die later terugkwamen en naar hun eigen huis gingen. Sommigen hadden nog de sleutel van hun huis bewaard. Deden de deur open en stapten een wildvreemd huis binnen. En de mensen zeiden, wat doe je hier? Ben je een inbreker? Daar hebben ze een heel nare tafereel voor gedaan. Heel veel Joden die terugkwamen, kregen een rekening van de niet betaalde gasrekeningen van anderhalf jaar, met boetes erbij, vanwege het niet betalen van het gas. Nou ja, bureaucratie tot en met. Ik had nog een vraag. Als u vanuit de kweekschool richting de Hollandse Schouwburg keek, want dat deed u waarschijnlijk wel. Geregeld. Dan zag u het aankomen van de mensen, maar zag u ook mensen vertrekken? Geregeld. Die in de Hollandse Schouwburg waren, of ze moesten lopen naar het station, of ze gingen met lijn 9. Lijn 9 rijdt hier, weet ik nog. Maar lijn 9 was toen voor de Joden beruchte lijn, want die werd helemaal bediend door Hollands personeel. Bestuurders, tramcontroleurs, alles was Nederlands. Dat heeft die mensen natuurlijk later enorm kwalijk genomen, dat zij zich daarvoor geleend hebben, maar ze zeiden, ja hoor eens, tegen ons werd gezegd, die Joden gaan naar het station en dan gaan ze daar een werk aan. Wisten wij dat ze naar de gaskamers gingen? Ik heb de oorlog zeer intens meegeleefd. Ik heb nooit één keer het woord gaskamer gehoord. Nooit één keer. Er wordt zelfs beweerd dat Winston Churchill, toen hij in oorlog voor het eerst hoorde dat er Joden in gaskamers ondergebracht werden, dat hij zei, dat is oorlogspropaganda. Of het zo is, weet ik niet, maar dat werd toen verteld, oorlogspropaganda. Hij geloofde het niet. En toen men zei, Hitler heeft gezegd dat hij miljoenen Joden uit zou roeien, moet Churchill gezegd hebben, je kan 100.000 mensen doodmaken, maar je kan toch geen miljoenen mensen uitroeien? Dat kan toch niet? Het bleek wel te kunnen. In de gaskamer zijn er 8 miljoen omgekomen. Dat is wel 8 miljoen keer 1. Ja. Wist u vrouw van uw illegale activiteiten? Iets, maar heel weinig. Hoe minder mensen het wisten, hoe beter. Ook ik had kleine kinderen. Hè. De oudste is geboren in 1937, de tweede in 1939, dus vlak voor de oorlog. Dus ik moest ook aan mijn kinderen denken, aan mijn vrouw. Maar mijn vrouw heeft zo min mogelijk ervan. Ze wist er wel iets van, maar ik vertel het niet. Want hoe minder je weet, hoe beter het is. Maar vond u dat af en toe moeilijk om dat niet met haar te delen? Natuurlijk was dat moeilijk. Maar het was nog moeilijker om het met haar te delen en te weten dat zij soms geprest zou worden om mij te verraden. Je moest altijd tussen twee kwaden kiezen. Wat is goed, wat is verkeerd. Ik wil u heel erg bedanken. Echt, we vinden dit allemaal heel bijzonder dat u dit heeft willen doen. Ach en, ja, kijk, ik wil niet zeggen, ik heb het graag gedaan, dat is heel iets anders. Maar ik vind dat ik een van de weinigen die het niet alleen heeft meegemaakt, maar die ook nog in staat is om er in goed Nederlands over te vertellen. Dan ben ik maar een van de zeer weinigen. Want er zijn nogal wat mensen hoor, die het hebben meegemaakt.
En dan wordt er... ja, ze zijn bij die mensen geweest, maar die zijn nauwelijks meer aanspreekbaar. Ja. Foto's? Ja. Nog iets ja. Laten zien? Als je er interesse voor hebt. Ja, zeer zeker. Nou ja. Kijk. Daar staan uw schaakverhalen in. Nou, geweldig. Kijk, maar het is vol ook met foto's. Hier sta ik naast Karpov. Oh ja. Ja, ik heb hem. En... kijk, dit is mijn foto toen ik nog onderwijzer was, de middelste ben ik. In 1931. Ja. En wie staan naast u? De onderwijzer en de onderwijzeres. De onderwijzer is meneer Verdonk. En onderwijzeres is juffrouw Heusinkveld. Heusinkveld. Is dat hier voor mij? Maar is dit hier? Deze foto, is dat van hier? Nee, is uit Oude Water. Oude Water, oh. Heb je bril niet op? Ja, ik heb mijn bril niet op. Dat is het. Kijk, hier sta ik. Dan ben ik de erepromoter van Dom Helder Camara. Zegt die naam je nog iets? Nee. Bisschop van Brazilië. Hier sta ik weer met Karpov. Toen hij wereldkampioen was. Gelukkige vader met zijn eerste kind. Ah, die is mooi. En hoe heet uw eerste kind? Geertruida Catharina. Ontmoeting met Juan Carlos, de koning van Spanje. Het is heel divers. Ja, die mij ontvangen heeft toen ik in Spanje was, op zijn buitenverblijf. Hans Wiegel, ja. De minister van Binnenlandse Zaken, die mij vereert met, hoe heet het? Willemsorde. De oranje onderscheiding. De hoogste onderscheiding. De Willemsorde. Huh? Is het de Willemsorde? Wat? Is het de Willemsorde? Nee, dit is... Commandeur Oranje Nassau. Commandeur is het hoogste onderscheid die je Nederlander kan krijgen. En dat is in de Eerste Kamer? Ja. Ik was al ridder in orde van de Nederlandse Leeuw. En toen werd ik bevorderd tot commandeur in orde van Oranje Nassau. Trouwfoto. Oh. In het stadhuis in Amsterdam? Is dat in Amsterdam? Huh? Is dat in het stadhuis in Amsterdam? Nee, Den Haag. Dat is mijn vrouw. Nog. En hoe heet uw vrouw? Anna Donker. Ja. Eens kijken hoe dan. Enkele jeugdfoto moet ik ook wel hebben. Eens kijken of ik die vind ik dan. Dat is mijn dochter met de nicht van mij. Hm.
Maar heeft u nog foto's van de kweekschool? Nee. Er ligt volgens mij nog een oud fotootje op uw schoot. Ja, onder de... even kijken. Ja. Die is ook al vinden. Even helpen. Nou. Domhelder Camara. Ja, wat een. Hans Wiegel. Dit is een oud fotootje, zag ik. Huh? Dat is van de grootmoeder van mijn vrouw. Goh. Mooi met zo'n kap. Ja. Ja, grootmoeder. Alweer jaren geleden. Wij wilden u iets aanbieden. Kijk eens aan. Een boek. Een boek? Ik heb al een boek. Ja, maar heeft u wel heel erg bedankt. Echt wat prachtig, wat mooi. Ja, wilt u nog wat drinken? Nou, nee. Jullie hebben niks met de hand, hè? We hebben een glaasje water. Wilt u een glaasje water? Ja. Ja. Oké, dat goed. Ja, dat boek staat vol met foto's van mij, hoor. Ja. Esther, kun je even zitten? Of uit beeld? Sorry. Hier, streng, hè? Ik ben nu met de ramen bezig. Ik moet een beetje shotjes hebben. Ja. Ik zal even... Leuk voor het hoofdstuk wat je geschreven hebt. Ja, leuk. Dat gaan we lezen. Ja. Staat het geluid aan? Nee. Nee, hè, Mirjam? Staat het geluid aan? Wacht. Zo, nog even lekker een kopje koffie, hè? Ja. Voordat we weer naar huis gaan. Ja. Het lijkt me een goed idee. Wordt die te laat voor jou? Voor mij? Nee. Ja, nee, dan moet ik even... Nou, het is 4 euro nu. Voor mij mag het nachtwerk worden, dat weet je. Dat wordt een onrustige nacht. Huh? Dat wordt een onrustige nacht. Bereidbaar. Marieke, heb je suiker? Nee, dankjewel. Wat we... Oh. Anaïs is een kopje koffie aan het halen. Ja, je kan het zo helder vertellen, hè? Het is gelijk zo beeldend, hè, als je het vertelt, omdat je het nog zo goed weet. Ja, ik zie het allemaal. Ja.
niet uitstappen bij die boom, maar ietsje verder. Maar hier moet je wel goed vallen. Eigenlijk een vorm hebben waar.